Hokker wil je, de oude of de nieuwe? Dat is veel harder. En als je hem hier hebt, als je hem hier raakt, dan doet het ook helemaal geen pijn. Bij leer kreeg je daar heel veel last, maar nu echt niet meer. Deze kent elke keerser wel. Het is een mof die het al jaren in de sport mooi doet. Hij is van leer, maar we gaan oer op deze van kunststof. Ja, ik vind hem echt net chill. Waarom net? Ze is het te smal. Dus leermof is een natuurproduct die kan toch wat voor omstandigheden ik maar krijgt hem een oorswijze als een oorsienmof, waardoor je toch wel wat lietse verschillen hebt in het product en dus uiteindelijk ook de slagkracht van de keerser en wat dus ook bepaalt hoe vier het in je slaak. En dus is de vraag, hokker wil je, de oude of de nieuwe? De oude nog. Oude. Ik kan liever wel de oude man. De oude. Ja, dit is in die zin een relatief eenvoudige manier van een wandmaaitje. En ja, dat betekent dus dat je net afhankelijk bent van ambachtelijke kracht. Want waar weet is deze, hoe een peer hier, helemaal vervangen voor deze.